Ik ben hier together met Jacqueline Brouwers van de Stichting Erfgoed Kolmerland en Nieuw-Kruisland in Lietsewoord, Augsbuurt, om een blomke te brengen voor vrouw Baarsma, die tot 43 jaar lang, 2 dagen, hier de klok leert. Mevrouw Baarsma. Mevrouw, meneer. Goeie. We hebben een blomke voor jou. Oh, een blomke. Alsjeblieft. Jullie gaan erachter schuil. Wat geweldig. Wat een mooi boeket. Oh, dankjewel, dankjewel. En waarom krijg ik een blomke? Omdat je al 43 jaar lang de klok leerde hier in het kerkje van Lietsewoord, Augsbuurt. Dat is waar. Mevrouw Baarsma, we ben je nou bij je thuis en we ben je bij jou omdat je al 43 jaar lang de klok leerde hier in het kerkje van Lietsewoord, Augsbuurt. Alsjeblieft. Die kerkentoer wie eerst van de gemeente, is nou van de stichting, maar de klok is van de gemeente en die leerde je 2 keer per dag. Ja. Hoe kwam je er zo bij 43 jaar lang om je klokliedster te worden? Nou, het was niet zo erg moeilijk. Wij hadden ieder voor zich, mijn man en ik, iets met klokken. Dus als er ergens een carillon speelde, dan gingen wij zitten luisteren. Het was altijd de klok. Ik leerde als eerste versje, klokje klinkt, vogel zingt. Dat had vast ook een betekenis. Ja. Maar nou, we hoorden het en we vonden het mooi. We gingen luisteren. En toen was het zo dat wij in Doetinchem, toen we net getrouwd waren, hadden wij zo'n radio tegen de muur, zo'n distributiekastje met een klik ernaast. En dus dat was onze radio. En dan op zaterdagavond was het Wir läuten den Sonntag ein op Duitsland. Ja. En dan waren het de grote klokken van de kathedraal waar dan zondags de dienst van werd uitgezonden. En dat was om iets tussen 5 en 6. En dan zetten we hem zo hard mogelijk. En het hele huis was gevuld met kloklui. Dus wij waren er allebei, hadden er een tik van. Yeah. En verder, het was eigenlijk nooit zo dat wij de klok hoefden luiden, nergens. Maar toen kwamen we hier, wilden we dus het huis bekijken. En later graag kopen. Maar die jongen, die zoon des huizes, die dus ons te woord stond, die zei, ja, en ik luid de klok. Maar dat is geen voorwaarde om het huis te kopen, hoor. Nee, oké. Maar we doen het wel. Ja. Want we vonden het zo prachtig en onze kinderen hebben het ook schitterend gevonden. U zag dit huis en wist u toen al dat de klokluider erbij hoorde? Nee. Dus dat was eigenlijk wel heel toevallig. Ja. En nou gaf u wel aan, in Doetinchem luisterde u ook speciaal naar een programma met klokgeluid. Wat is dat toch wat u met klokken heeft? Ja, ik denk wat de mensen vroeger ook hadden. De gebedstijden, dat wordt aangegeven ook. En ik zong solo met Het Angelus klepte in de verte. Dat was een gebedstijd. Dan knielt grootmoeder op de drempel en de kinderen staken hun spel. Nou, en ik leerde op school de klokken van Haarlem en ze hadden altijd wat bij mij. Okay. Ik moest luisteren. Ik vond dat zo schitterend als de klokken werden geluid. Dus, en ja. U heeft toen u nog een klein meisje was, een klok gekregen van W.G. van der Hulst, een bekende schrijver, van een klein meisje en een grote klok. Ja, dat is een verrukkelijk boekje. Ik zag er een beetje zo uit, alleen droeg ik geen ponnetje, ik droeg een pyjama. En lange blonde krullen had ik toen. En mami las dat eerst voor, maar toen ik het zelf kon lezen, nou was het ook fijn. En dat gaat dan over dat meisje, ze is de dochter van een koster en dat huisje van de koster dat leunt tegen de kerk. Ja. En dan is het broertje van dat meisje is erg ziek, dus iedereen moet heel zacht in huis. En het is wel zorgelijk hoor. En dan gaan ze naar bed en weer heel zachtjes allemaal, want het broertje heeft zo'n hoge koorts. En dan droomt ze dat ze die toren inloopt. Ja. Nog verder, nog hoger. En dan begint het te sneeuwen. En dan ziet ze daar de daken en de huizen allemaal een wit kleed krijgen, prachtig.
En dan loopt ze nog verder en dan komt ze bij de toren Trans. En daar loopt ze overheen en dan valt ze eraf. En ze schreeuwt van Moesje, Moesje in die tijd, Moesje. En Moesje kwam, want ze lag in het bed. En ze had het gedroomd. Oh ja. Ja, maar Heel zo spannend mooi. verhaal, ook met een klok. Precies. Nou heeft u hier al 43 jaar de klok geluid. U bent 80 jaar. Ja. En hoe vaak moet u nou de klok luiden? Wat moet u allemaal wel niet doen? Nou, 2 keer per dag. 's Ochtends om 8 en 's avonds om 6 uur. Dan is het klok luiden. En met begrafenissen. En met 4 mei. Dan krijgen we van de gemeente een schrijven of we willen luiden van 7:15 tot een paar minuten voor 8. Dus dat is wat we doen moeten. En opdraaien moesten we altijd. En dat doe ik niet meer. Nee. En dat hebben we al besproken, hè Frank? Ja. Dus dat is zo fijn dat er nu sprake kan zijn dat dat straks elektrisch komt. Want dan moet ik de toren in. En nee, laat mij nou maar daar blijven. Een beetje. Ja, ik kan me er wat bij voorstellen. Ja. Maar toch, nog 2 keer per dag om 8 uur en om... Dat geeft wel een vast ritme in uw Ja, leven. ja. Bent u het nou nooit eens een keer vergeten? Jawel. We hebben het wel eens vergeten. En dan was er 6:15 of 7:15 de klok. Oh. Ja. Je kunt ook 7:15 of 7:15 geen klok gaan luiden, hè? Ja. Klokken lopen op tijd en luiden op tijd. En niet een beetje later. Oh, niet even snel? Nee, Oké. nee, dan was het de volgende keer. Maar als u een keer mist, kan ik me voorstellen dat de mensen uit de buurt zeggen van... Hij luidt niet, is er misschien wat aan de hand? Dat is een heet hangijzer. Want toen ik stopte met dat opdraaien van die klok en Rempiet overleed... Toen heb ik wel gezegd, ik ga nog door met klokluiden, dat kan ik best. Maar ik was toen ook zo ver dat ik toch wel die klok ging opdraaien. Dus vooruit, ik heb spieren gekweekt, ik kon ook dat zware gewicht opdraaien. En ik heb dat gedaan, want er was niemand die dit wilde doen. Niet van de mensen die hier in de buurt gewoond hadden, nee. Dus toen dacht ik... Als ik er een keer niet ben, dan is het jammer. Ja, het heeft gewoon zo moeten zijn dat Ja. toen u hier kwam, dat daar het klokluiden bij hoorde. Dat is wel heel wonderlijk. Zo hebben wij dat ook ervaren. Ja, wat Rempiet en ik allebei. Ja. Want u heeft ook wel het nodige meegemaakt in uw leven, hè? Ja. Ja. Het begon met mijn vader, die in de oorlog omkwam. Ja. Hè, die is gefuseerd. Ja. En toen was ik 2,5. Ja. En ik had een vreselijke, lieve, goede moeder die Ja. van alles oppakte. Die kwam zelf uit een gezin van 12 en ik Ja. was maar alleen. Ja. Dus alles was welkom. Ja. Maar als je dan gaat trouwen en je weet dat het leven eindig is. Hè? Dat weten we allemaal. Maar wanneer? Nou, gelukkig weten we dat niet. Nee. Dan zouden we misschien geen vreugde kunnen ervaren. Nee, Omdat we wisten dat er dat achteraan komt. Ja. Nou, mijn moeder ging als eerste. Die ligt hier ook begraven op dit kerkhof. Oké, Allemaal. bijzonder, ja. Ja. Mijn vader ligt op Overveen. Ja. Dat is het Ereveld. Ja. En mami hier dus als eerste, maar die was 80. Dus dat was een voltooid leven. Ja. En toen werd heel lang. Rempiet ziek. Die was maar 57. Ja. En die kreeg 3 maanden. Ja. En die had ook 3 maanden. Ja. Precies. Zij zei, ik denk niet dat ik mijn verjaardag haal. Nou, dat was ook zo. Heeft niet gehaald, een paar dagen. Maar die ligt ook hier. Ligt ook hier. Ja. Maar toen mijn kinderen, Ja. Ja, dat is wel een ander verhaal. dat is een ander verhaal, ja.